De FNP wil de komende 4 jaar 20 miljoen euro in het jaar investeren in Frieske regio's. Dat zei listloeker Johannes Kramer bij de jaarlijkse najiersgeerkomsten van de partij. Het wordt een van de speerpunten van de verkiezingscampagne van de FNP. We hebben op dit stuit 64 miljoen vrij in de begroting te staan voor de komende 4 jaar. Daar hebben we een groot pad van Brugge. En we hebben nog een bestemmingsreserve voor het onderhoud van het Van Haningsma-kanaal. Daar zit 100 miljoen in en dat ken ik wel wat minder. Ik wil de FNP inzetten op een referendum over de zorg in de regio. Dit naar aanleiding van de problemen rondom ziekenhuis de Sionsberg. En met het referendum moet gaan over de vraag of ik vind dat de provincie weer gaan moet over de bereikbaarheid en de beschikbaarheid van de zorg in Friesland. En dat gaat om ziekenhuizen, maar ook om verplegingszorg. Kun je dat dan samen oerheljen van Den Haag naar de provincie, toch? Dat zal lastig worden, maar als wij het volk er al achter weten te krijgen, dan kunnen we het bij de bureaucraten, bij de managers heljen en dan brengen we weer het jarenmaat bij het volk. De provinciale statenverkiezings binnen dit jaar op woensdag 18 maart.